Het wieuwt haast al simmer en dan is het prachtig waar en dan haast er ook de wind dat het een beetje koeler aanvoelt. Joen en vannacht, wel, het wordt een heldere nacht, kans op een mistbank, misschien een beetje bewolking en een restig waar. Verder een temperatuur om er bij de 8 of de 9 graden heen kunnen plakken met leger en met hegeluid vallen. En dan morgen al een prachtige dag, op een nij flink wat zinnen. Er komt letter wel eens wat meer bewolking, maar de zinnen had 4 waar de oerhoorn. En de temperaturen, zo'n 15, 16 graden direct in het kustgebied en zo'n 18 of 19 graden verderop de provincie. En dan de wind, die komt nog altijd nu het noord-noordwestwaai en zal matig wezen. Morgen is het goed voor de barbecue, nog noffel klaar. En dan snijn. Pinkstersnijn, meer bewolking, nog wel een beetje zinnen en de temperatuur wat hoger. Ik denk zo om het bij de zonnetje 18 graden direct aan zee en op de eiland en zo'n 20 graden verderop de provincie. Het waar krijgt ik wat een zoel karakter. En de wind, ja, die komt nog altijd nu het noord-noordwest en die ziet het wat meer het westen op en die zal matig wezen. En dan in de nacht meer bewolking, volgt terug rein. Pinkstermanje, ik heb het hoe het vooruitzag. Wat rein, wat zinnen en een temperatuur om er bij de 16 graden heen. Een matige, misschien wel vrij krachtige wind uit het noordwesten waait. Deze, waarschijnlijk een droge dag, maar het spant er nog om 16 graden. Waanzin, ik zei 16 graden en dan hebben we het door een waartype mooi zinnen, maar ik mooi een paar buien. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.